Ze moeten een crimineel meesterbrein zien te vangen. Ik ben de meest beruchte slechterik die de wereld ooit heeft gezien. Als we nu niets doen, kan dat tot een oorlog tussen honden en katten leiden. Kattendutje! Meen je dat nou? Dus komen de helden Remmen! Remmen! samen in actie. We gaan allemaal dood. Cats and Dogs slaan de pootjes ineen. 9 december in de bioscoop.